Van harte welkom op de Limburg Happening van de LWV 2025 hier op deze prachtige locatie. Ik vond Limburg Happening echt een mooie bijeenkomst, inspirerende sprekers. Het is de eerste keer dat ik hier ben. We zijn onlangs lid geworden. Ja, en met name het Noord-Limburgs waar wij vanaf komen, om meer de verbinding opzoeken met Zuid-Limburgers. Mooi dat die dynamiek samengaat. Ik ben al heel veel jaren lid van de werkgeversvereniging, omdat ik het van belang vind en ook fijn vind om met andere werkgevers uit andere sectoren kennis te maken, gesprek te hebben en veel van elkaar te leren. En ik ga altijd weer met ideeën naar buiten. Hartstikke fijn. Ik vond het een enorm inspirerend evenement. Je leert andere mensen hier fysiek kennen. De meeste ondernemers zijn ook vandaag aanwezig. Ja, wat ik vandaag opgepikt heb en mee naar huis neem is met name de onrust die je veel ziet in de markt en wat er allemaal gaande is. En daar hebben we wel inzicht in gekregen, waar komt dat nu vanaf. Dus echt die duidelijkheid en dat doel waar je naartoe wil, daar kan ik zakelijk gezien heb ik er een paar leuke dingen uitgepakt. Ik denk dat wij nu met z'n allen ongelooflijk trots mogen zijn dat jij ruim 8 jaar lang directeur was van deze prachtige vereniging. Dat Huub zijn laatste dag vandaag heeft natuurlijk, of zijn officiële afscheid. En dat hij zegt van ja, we moeten het echt samen doen, een stukje kwetsbaarheid tonen. En dat dat ook het kracht is van de LWV door het samen met elkaar te doen.